Normaal sprutsen zit er op vreeds ambtenaren in het gemeentehuis van Dantumadiel. Maar op deze dag is dat oors. De grieprik wordt er doen om mensen die daarvoor in aanmerking komen. Voorheen hier we altijd de griepvaccinatie in onze eigen praktijk. Maar in deze periode met corona wie het eigenlijk net goed om dat te organiseren. Dus daar hebben we nijtocht en hebben we contact gezocht met de gemeente. En die stellen deze locatie beschikbaar. En we hebben heel blij mee binnen, want zo kunnen we wel veilig de griepprik van de mensen aan. Huisartsenpraktijk De Moenewij had de beschikking over de rietseel van de gemeente. Daar waren vreeds aan 600 mensen gevaccineerd in het griepvirus. In het landelijke Nijs was er een oproep dien om 60-plussers om net deel te komen om te kwatten in het aantal vaccins waar ze zoen. Maar in Dantumadiel is daar geen sprake van. We weten ongeveer hoeveel mensen elke keer de griepprik ophelden, dus we hebben ongeveer wel een genoeg daarvan besteld. En merken wel in de praktijk dat er wel meer vraag is van mensen om de griepprik te krijgen. En dus het noosjoggen hebben we wel genoeg. Ja, hebben we in het dorp net te kwart om griepvaccins. In een woord passen de mensen goed op elkaar, zoals jocht ek de huisdokter. We merken is dat eigenlijk wel iedereen heel goed meewerkt hier. En we gaan zelfs mensen gewoon niet zijn van ik hoef dit hier net. Ik bestel mijn spuiten beschikbaar voor Noorden. Dat is wel heel mooi om te zien. Dat mensen wel om de oor denken. Dit alles moet natuurlijk wel coronaproof dienen worden. Wat we hier mooi organiseerd hebben, dat mensen een looproute rennen. Dus ze komen binnen en dan wordt eerst een formulier dat jouwen zo. En dan hebben ze de keuze om die verschillende prikkers een prik te krijgen. En via de looproute direct weer uit erin. Dus we krijgen net ik show geen opstoppingen. We show net dat mensen heel terug beeld kunnen stenen en ze ook van besmetten kennen. Dus het is ik vind het heel mooi dat we van de gemeente dit hier mee organiseren. Het bevalt heel goed. En we jaren weg van de mensen waarom. Dus ze zeggen, het is lekker rustig. In kwatten zullen de mensen die de griepprik jouwen ook nog deel bij de inwoners die net meer mobiel binnen. Als om een andere reden vreed net deel komen koen.